is Veens Official. En vandaag ben ik hier met een nieuwe video. Wat we vandaag nog eens gaan doen, is in een andere taal praten. Ik vond dat de vorige keer wel plezant. En ik denk van, ja, dat gaan we nog een keer doen. Let's go! Even een scenario bedenken. Dus, de eerste taal dat we gaan uitproberen is Macedonisch. Je bent in Griekenland op reis en je komt daar weer een schoon meisje tegen. En ja, je wilt daarmee praten en je stelt je even voor. Maar het meisje is van Macedonië. Hallo, en even voorstellen. Hé? Wat? Strava jasum vins official. Katostete. De meisje zegt dat alles goed gaat met haar. En vraagt hoe dat met u is. En je zou wel eens willen weten hoe oud dat ze is. Dus je vraagt hoe oud ben je. Een toverspreuk. Kom, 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 kom. Begrepen? Denk het wel, hè. En je neemt afscheid en je zegt, dag. Druif is big. Wat een druif is groot. Druif is big. Druif is big. Je vindt dat aan een meisje van Macedonië niet echt een ding is. Dus je laat de bruidesbik voor wat dat is. En je gaat verder op stap. En dan komt je ineens een meisje tegen van Japan. Je ziet er wel goed uit. Daar wil ik wel eens mee weggaan. En je vraagt of je deze avond iets te doen. Anata wa kono yo ori ni nani ka omote imasu ka? Ja! Mooi! Dat meisje zegt nee. Dus je nodigt haar uit om samen iets te gaan drinken in het barretje naast het hotel. Dat is een tongtwist. Watashi tashisha tonari na Badi shinoni nani ka onomu desmori desu. Ze gaat dat zeker verstaan. Dus je gaat daar samen eens mee drinken. Ja, ze nodigt haar vrienden uit. Maar die zijn niet van Japan. Die zijn van Duitsland. Je denkt, dat is niet zo heel moeilijk. Dat ga ik wel aankunnen. En je vraagt of dat die mensen ook iets moeten drinken. Zouden ze drinken? En ze zeggen ja, voor mij een bier. En ik vraag groot of klein. Op groot of klein? Ze zeggen groot. En ik zeg, ah ja, tuurlijk, Duitsers nemen altijd iets groot. Haha, sicher, Deutschland immer etwas Großes zu nehmen. Haha, sicher, Duitsers immer etwas Großes zu nehmen. Voilà, Duits hebben we ook weer gehad. Die avond is afgelopen. Je denkt van ja, het was allemaal wel plezant, maar het is mijn ding niet. En dan plots zie je daar, wow, het meisje staan. Welke taal gaat ze weer praten? Ze komt van Armenië. Jij ja, een zwemmer bent? Dat is echt nee. Nou, een nieuwe oogjezaam. Une glorie viakon, der akjerum jet, uzum herhedel. Ze moet zo eens lachen. Ik heb dat al verlegen, verlegen, verlegen. En dan zeg je, ik heb het echt wel het mooiste meisje dat ik al ooit heb gezien. Doek is kapes, ravel, gehetst ik. Ach, hek, voor, yes, hier bev de zel. En ja, van het een komt het andere en... Yes, yes, sirum, yem. Yes, yes, sirum, yem. Doe dat ook anders zeggen, hè. Doe bella con la papaya. Doe bella con la papaya. Vond je deze video leuk? Like dan hieronder. Maak dat duimpje blauw. Doe dat zeker. Dat maakt mij super blij. Echt waar, je kent mij. Als je meer van mijn video's ziet, abonneer dan even hieronder. Dat gaat me ook super blij maken. Echt, dank u voor dat. Allee ja, dag, bye. Joe! Da. Bratzwick!